Hello everyone. Hallo iedereen. I'm here today to give a testimony about what God has done in my life. Ik ben hier vandaag om mijn getuige te geven, om te zeggen wat God heeft gedaan in mijn leven. I've been in this journey with God for 3 years now. Ik zit al 3 jaar hier met een reis met God, in deze reis met God. In 2014, I decided to give my life to God. In 2014 heb ik besloten om mijn leven aan God te geven. And since that day, I know that God has been doing things in my life. Sinds die dag wist ik dat God goede wonderen heeft gedaan in mijn I leven. want to share this testimony with you guys today because this is a testimony that God delivered me from something that I don't even know that I had. Ik wil deze getuige met jullie meedelen, omdat ik wil laten zien en zeggen dat God bestaat en echt een wonder heeft gedaan in mijn leven. 2 months ago in June when I was having my exams, 2 maanden geleden in juni toen ik mijn examen had, I had a vision about some certain people. ik had een visioen over bepaalde mensen. But when I had this vision, I started doubting myself. Toen ik deze visioen had, begon ik mezelf te benaderen. And I started asking the Holy Spirit that if it's God that sent me this vision or it's just me imagining things about these people. Soms vroeg ik me af aan God van wat is de betekenis ervan. So I was doubting this vision and from there I just get distracted by other things as well. Ik was deze visioen aan het benaderen en aan het vroeg me af wat er was. Because I was planning to make an appointment with my pastor from my church, ETHIM, Central of Victory for All Nations. Ik was van plan om een afspraak te maken bij mijn pastoor bij kerk ETHIM, Centrale Victorie van alle naties. But because I was so busy with my school and with my exams, I forgot to make an appointment with him. Omdat ik zo druk bezig was met mijn examen en mijn school was ik het vergeten. And I know that the devil is a smart person, so he knows that I've been having some doubt about some things that God has been doing in my life. So he used that opportunity to manipulate my thoughts. I know that the devil is a smart En ik weet dat de duivel heel slim is. Smart person, so he used that opportunity to manipulate my thoughts. Dus hij gebruikt om mijn geheugen te gebruiken om om mij te manipuleren. So what happened is that Wat er dus is gebeurd. every time I try to feel to be in the Holy Spirit, every time I try to talk to God, I always have these voices in my head talking to me. Ik probeer altijd de Heilige Geest te krijgen om die God te zijn, maar dan krijg ik zo raar stemmen in mijn hoofd. So I start praying because I don't know what was going on. Ik begin dan te bidden. So I asked God that God should please, if He is the one that has been showing me visions and showing me things to see, that He should prove. I asked for a sign. Dan bid ik altijd tot God en vraag ik van als deze visioen over u gaat, dat hij mij altijd een sein laat zien. But I felt like God has leaving me. I felt alone. Ik voelde me alleen, ik voelde dat God me alleen liet. We always have every Friday a prayer meeting in our church, ETHIM. We hebben elke vrijdag dienst. I know we have a guest speaker, a pastor that's coming from UK to talk to us about God, to preach to us. Ik wist dat we vrijdag een spreker hadden uit Engeland. This program is a 2 weeks program that we had in our church. Deze programma duurde 2 weken lang. So on that Friday, I was just sitting down in church and the man asked us to pray, to talk to God. Dus die vrijdag was ik aan het zitten en begon ik te bidden en de pastoor vroeg of we konden bidden. So I started talking to God. I started asking him. I said, God. Ik begon tot God te spreken. I said, God, if you are the one that has been showing me all this, if you are the one that has been using me as your child, please show me a sign today. Reveal yourself to me. Wanneer ik ging bidden, vroeg ik God van als deze visioen van u is, wilt u mij alsjeblieft een sein geven. So before I know the pastor that was preaching, the pastor that was praying, voordat ik wist dat de pastoor aan het prediken was, he touches my hands and he gave me the same word that has been in my head all the time. Hij had me aangeraakt en er kwam een woord in mijn hoofd dat hij aan mij gaf. He said, don't be scared because God is with you. Wees niet bang, want God is met jou. I was so emotional because when I was praying, it was the same thing that the Holy Spirit told me, but I didn't believe it because I really want a sign from God. Ik was zo emotioneel en ik wou altijd de Heilige Geest en dat God mij ging. So at that moment when he touched me and he started praying for me, Op dat moment dat hij me aanraakte en tot me sprak, I fell down on the ground and I was filled by the Holy Spirit. ik was op de grond en ik werd benaderd door de Heilige Geest.
It was the same night that I have already asked God for sign. Het was dezelfde avond. I didn't know that I was having some spiritual pains in my left ears. Ik wist My niet left dat ear. ik spirituele pijn In my left ear. aan mijn linkse oor. So our pastor, Apostle Cain, Onze pastoor, Simon. apostel Simon Kam, after we have prayed that evening, na die nacht zelf, he told everybody to come forward. hij vroeg aan iedereen om naar voren te komen. So when we came forward, he said, there is somebody here tonight that has a pain, that had pain in his ear on his left ear. De pastoor zei hij voelde dat er iemand pijn had aan zijn linkse oor. En But I was doubting. I said, I think I can feel some pains, and I was making some jokes with my friend that when you clap too much, I can feel it's too sensitive. ik was aan het twijfelen of ik dat was, want ik had inderdaad wel pijn aan mijn linkse oor, maar ik was een grap aan het maken met mijn vriendin dat ik pijn had en dat ze wanneer ze klapte dat ik te veel pijn had. But it took me some time before I can come forward because I was doubting about it. En dat me heel veel tijd, want ik was aan het twijfelen. But I can hear the Holy Spirit talking to me and told me that Teresa, just go forward. Ik hoorde de Heilige Geest tegen mij praten van Theresa, ga naar voren. But because of I was doubting about it, some other people came forward. Omdat ik aan het twijfelen was, omdat ik zag dat er andere mensen naar voren gingen. But later I went forward. Later ging ik naar voren. The pastor from UK started praying for us. De pastoor van Engeland begon te bidden voor And mij. immediately, I think 5 minutes later, he asked, do you still feel pain? He was asking everybody the same question. 5 minuten later vroeg hij aan iedereen die pijn had aan zijn oor of wij nog pijn hadden. And when it was my turn, I told him that I don't know because I just felt a warm feeling on my ears, on my left ear. Hij kwam naar mij toe en hij vroeg of ik nog pijn was en ik zei ik weet het niet, want ik heb het zo warm aan mijn linkse oor. So he said, I'm going to pray for you again. Hij zei ik ga weer voor u bidden. But before he prayed, he started clapping. He was really clapping very hard in my Voordat hij ears. begon te bidden, ging hij heel hard klappen. And I realized that I couldn't stand the clap, the sound of the clap on my ears. Ik realiseerde mij dat ik het klap niet tegenkom. So he continued clapping and he was also praying as well. Hij begon heel hard te klappen, maar ondertussen was hij ook aan het bidden. At that moment, Op I remember that I was talking to God at the same time. Op dat moment was ik aan het praten met God. But in Africa, when you take a dip in a river or in a swimming pool, when you come out, you always have this water something in your ear. In Afrika, als je gaat zwemmen of als je naar een rivier gaat, gaat je altijd water hebben in je oren. So when he was praying for me, I felt that there is something that just left. It's a warm something. It just left my ears, but it's not a water, but it's just the same feeling. It just left. It was like the feeling of having that water when you just take your your bed. Toen hij aan het bidden was, voelde ik precies dat gevoel dat precies water in mijn oren zat, maar dat bleef pas en dat wou er maar niet uitkomen. Because the way I felt, I start crying because I'm a very emotional person when it comes to the Holy Spirit. En als het om het Heilige Geest gaat, ben ik super emotioneel. So I was crying and I was thanking God in my spirit that God, thank you, but not knowing at the same time he was clapping on my left ear. Ik was aan het huilen en zonder dat ik wist dat hij aan het klappen was ik God aan het denken. It was later that I realized that he was really clapping on my left ear and I was just crying and I just know that I was not that sensitive to those loud things than the way it is before. Later toen hij klapte was ik super hard aan het huilen en realiseerde ik niet dat de dingen waren rond mij. So I want to thank God for this testimony, for the things that he has done in my life. Ik wil God bedanken voor deze getuigen en voor de dingen dat hij rond mij heen heeft gedaan. I want to thank him for the miracles and the wonders that he has been doing in my life as well and in my family. Ik wil God bedanken voor de wonderen in mijn leven en voor de dingen dat hij heeft gedaan in mijn leven en in mijn familie. I want to tell youth and everybody there outside there today, this evening. Ik wil aan de jeugdigen en aan de mensen buiten de kijkers. That if you are seeking the face of God, if you want God to talk to you, als je wilt dat God tegen je praat of in je leven is, you have to stop what you are doing. You have to stop all your fornication and just give yourself to God. Stoppen met al die spelletjes en jezelf focussen op God. Because God says, He said, you can't go in the night and worship the demons and the devil, and then in the day you want to worship God. You can't do both together. Je kan niet
s'avonds God prezen en dan 's morgens terug de duivel aanbieden. So you have to choose one master. Je moet één baas. And I'm here, I'm a testimony person today to say that God really exists. Ik ben een getuige om aan de mensen te kunnen vertellen dat ik geraakt ben. So I want to thank my pastor from ETHIM Church, Ik wil mijn pastoor bedanken van de ETHIM Kerk, Apostle Simon Kahn. apostel Simon Kahn. And I also want to thank Pastor Festus from UK, Ik wil ook pastor Festus van de UK because I bedanken. know that since that day that he has prayed for me, that my life have never been the same Omdat again. ik wist dat hij die dag had gebeden voor mij en dat mijn leven veranderd is. Because with the same ears, I can go outside, even in a noisy place, I can hear some things, and those voices in my ears are stopped till today. De pijn die ik had, hoor ik niet meer. Waar ik ook naartoe ga of aan mensen zeggen, hoor ik niet meer. So I want to thank God En and ik wil God bedanken. thank you, Lord Jesus. Dank je wel, Heer.